Ja, de VIP-avond van Interclassics in het MEC in Maastricht, dat is altijd een bijeenkomst van de echte autoliefhebbers, een stuk of 500. En dit jaar hebben ze wat extra om naar te lonken, namelijk de Grand Prix auto van Max Verstappen 2021 van Zandvoort. Nou ja, wat wil je nog meer dan tussen al het lekkere eten en drinken? Ja, je organiseert dit al jaren en elk jaar is speciaal, maar wat is nu speciaal of misschien nog extra speciaal? Nou, ik kreeg die vraag vanmiddag toevallig ook en eigenlijk dat we na 3 jaar weer kunnen en na 3 jaar die blije gezichten weer zien en mensen vol verwondering naar die auto's kunnen kijken, daar kijk ik eigenlijk wel het meest aan uit dit weekend. Ja. Ja. We hebben gedacht van ja, weet je, het succes van Max Verstappen, laten we eens naar die historie van de GP van Nederland kijken. En ja, dan kom je op Zandvoort terecht, waar het tussen 1950 en 1985 een Grand Prix is gereden. Dus we hebben eigenlijk die historie in beeld gebracht door middel van auto's. De eerste auto is daadwerkelijk van 1950, die daadwerkelijk op het circuit hebben gereden tot 1985. En we sluiten af met, ja, de auto staat hier achter ons, met de auto waar Max Verstappen het eerste keer de GP van Zandvoort heeft gewonnen. Ja. Is het nog lastig om daar aan te komen? Ik bedoel, die kun je niet zomaar even bestellen. Nee, we hebben natuurlijk door de jaren heen best wel een netwerk opgebouwd. En dan nog is het niet altijd makkelijk, en zeker voor deze auto's. We hebben ze uit Engeland, we hebben ze uit Duitsland gehaald, België, Nederland. Maar dat is toch wel grotendeels te danken aan het netwerk wat we hebben opgebouwd. Wat is de link tussen de Grand Prix Nederland en hier nu het MEC, dit evenement? En hoe ervaart u het? Ja, natuurlijk autosport. Hè? En de liefde, de passie die leeft voor de autosport. Natuurlijk aangejaagd door onze Limburgse vriend. Ja. Hè? Die jullie zo langzamerhand de hele wereld kent hem. Maar nee, Max heeft natuurlijk veel losgemaakt in de hele wereld. Ja. Ook in Nederland. Dus ja, met zo'n prachtige show is het natuurlijk heerlijk. En ik ben hier samen met Robert van Overdijk, onze algemeen directeur van het circuit en van de Dutch Grand Prix. Dus ja, we vinden het leuk om hier aanwezig te zijn. Dan gaan we straks een verhaaltje doen. Ja, ja. Houdt u ook van die hele oude klassieke auto's hier? Want ja, je kunt hier prachtige... Nee, absoluut. En ik hou ook van die mensen die van die auto's houden. Want die houden op die manier gewoon de geschiedenis in leven. Daardoor konden wij met onze kinderen laten zien, kijk, hier heb ik mee gereden of zoiets. Dus het is wel een gelegenheid om het te delen met een groter publiek. Volgens mij moet je je wel thuis voelen hier tussen die raceauto's. Jij met Franco Jean een beetje in de achtertuin. Dat klopt. Ik ben grote fan natuurlijk van oldtimers. Ja, ik heb ook wel een paar oldtimers in de garage staan. En ik rijd ook zelf ook meer rallies, dus ik vind het geweldig. Ja. Ja. En het menu van vanavond, is dat dan aangepast aan de snelheid van de Grand Prix? Wat gaan we zo in de gauwigheid? Ik heb een millefeuille eigenlijk van Hamachi met Granny Smith en ganzenlever. Daarbij wat wakame en verse St-Jacobs vruchtjes gemarineerd met een sojacrème. En als tweede gerecht hebben we een kingkrab met een Zeeuws oestertje, spoel van aardappel en een tijmbotersaus erbij en een krummel van algen. En dan hebben we als hoofdgerecht eigenlijk een Amerikaanse prime met een Argentijnse salsa, een millefeuille van aardappel met ganzenlever en dan een spoel van mosterd erbij. De beurs gaat van start tot en met zondag. Waar hopen jullie op zo'n beetje qua toeschouwers en waar komen ze vandaan? Ze komen eigenlijk uit heel Europa, uiteraard Nederland, Duitse grensgebied, Noord-Rijn-Westfalen en België uiteraard. Dat is onze grootste groep. Waar hopen we op, laten we zeggen, tussen 30.000 en 35.000 bezoekers. Daar zou ik heel erg mee tevreden zijn. Je kunt bijna zeggen kunst op wielen. Ja, die kreet hebben we ook een aantal jaren gebruikt, want dat is het eigenlijk ook wel, ja. Ja.